De vorige keer hebben we het gehad over een aantal typische Bezelse en Ruiverse klanken. De I'e van kiers, de U'e van koel en de U'e van broertje. Deze klanken komen lang niet in alle dialecten voor. Deze keer gaan we het hebben over de ei en de ei en over de o en de o. Eerst de ei-klank. Veel mensen weten niet of ze de ei of ei moeten schrijven in het Limburgs. De regels daarvoor zijn: schrijf wie dat in het Nederlands geleerd is. Trein, wij met een korte ei en gijzeleer. Hijsen met een lange ei. Als het Nederlands geen korte of lange ei heeft, schrijft dan altijd ei met ei. Voorbeelden: ome zeik, steen, been, en been. Hoort je het verschil tussen been en been? Dit verschil in de zogenaamde stoottoon of slijptoon werd in de schrijftaal niet zichtbaar gemaakt. In het Limburgs komen veel van die woorden met ei voor. Het Nederlands heeft dan duk een e, maar lang niet altijd. Met de o-klank is dat hetzelfde. Als het Nederlands voorbeeld kan zijn, moet je dat voorbeeld pakken. Paus, pauw, met a-u. En hout, show, met o-u. Als het Nederlands geen voorbeeld heeft, is de keus altijd o-u. Kopen, oog, hoop, lopen. Je kunt het ook anders zeggen. In het Limburgs schrijft ze altijd ei of o. Alleen als het Nederlands ei of o heet, pakt ze die tekens ook. In het Nederlands steekt duk een w achter o of o. Pauw, gebouw. Die schrijven van een oog in het Limburgs, zelfs als er geen o-klank meer aan voorkomt. Pauw, geboe, en troe. Nu weet je wie je de ei en de o moet gebruiken in het Limburgs plat. De volgende keer vatten we alle voorgaande lessen nog één keer samen.